Kom op, man. Idioot. Ja, goede start. Yes. Die ligt er Oh, kijk die spanning, jongens. Spanning. Ja, hij zit voor mij ligt goed op hoor. Oh, kijk 7, groene. Ja. Dik kan de leiding niet voorbij. Nee joh, die van mij. Ik kan er een biertje in gaan doen ook. Die rooien ligt helemaal achteraan. Oh, er staat net het paard ervoor zo nu. Let op. Zit die toch met die ster? Wie zit er voor? Niet dat ze weer helemaal met zee, joh. Oh shit, hij ligt op de derde plaats. Tweede. Oh, kijk, hij gaat. Ja, tweede plaats. Die van mij ligt niet zo ver achter. Kijk aan. Oh, hij gaat gewoon hoor. Hij gaat gewoon. Ik kan godverdomme zo nog een drankje in doen ook nog. Ja. Ah, fuck. Ja, maar wat wil je met een mankpaard, Marcus? Kom op, Nee, hé. maar kijk, een straatlengte. Ja, sla, kom. Dat wordt hem gewoon. Kijk, kom eens aan. Bam, bam. Ja. En nog een drankje. En nog een drankje. Oh, dit is mooi.